Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken deze nieuwe video. Ja, vandaag ga ik Survivor Game spelen. Sorry dat de video te laat is, maar ik heb wel een goed excuus. Want ik heb een facecam dit keer, omdat het de 100ste video is, heb ik een facecam geregeld. Eigenlijk was ik van plan om de 100ste video te combineren met een 300 sub special. Maar ja, dat kost nog veel tijd om te maken. Want wat ik wilde eigenlijk wil doen, ik ben afgelopen week naar Londen geweest. Ik wil eigenlijk een filmpje daarvan maken met alle foto's en zo. Maar ja, dat ging even niet zoals gepland. En ik heb een best wel goede chestplate. Alleen niet een goed wapen. Ik wacht niet dat mensen me gelijk volgen, dus ik trek hem nog niet aan. Oké, ik trek hem nu al aan. Oké, ik heb ook een goed sword. Oké, dit gaat wel. Oké. Oh, nee, nee. Oké, dit kan ik nog winnen. Nee, oké, dit red ik niet. Red ik niet, red ik niet, red ik niet. Nee! Oké. Ja, oké. Maar zoals jullie zien heb ik nu een facecam. Ik zal trouwens de timer starten. De timer. Ik ben niet gesponsord door Digital Timer. Was het maar zo. Maar die video komt dus van de week nog wel. Ik heb het heel leuk gehad in Londen. Maar de reden dat ik ook geen video had, was omdat, ja, het was de planning dat ik om 11 uur terug zou komen daarvan. 11 uur 's avonds op vrijdagavond. En dat werd uiteindelijk zaterdagochtend om 6 uur. Dus ja, wel heel veel vertraging met van alles en nog wat. Daar ga ik zo meteen nog wel wat meer over vertellen, dat is wel een leuk verhaal op zich. En ik zie nu dat mijn facecam is heel donker. Dus moet ik misschien even een keertje wat aan gaan doen. Het komt omdat mijn kast volgens mij heel licht is. En dan gaat hij automatisch alles donkerder maken. Oké, moet ik even kijken hoe ik dat kan oplossen. En sowieso moet mijn facecam misschien iets groter, iets kleiner. Moet jullie me even laten weten of jullie veranderingen willen aan de facecam. Of misschien even een mooi randje eromheen. Die gast vraagt wie Nederlands is, maar ik ga lekker niet zeggen dat ik Nederlands ben. En oké, ik heb een goed sword. Ja, goed sword. Het is een stone sword. Stone sword is op zich wel redelijk. En we gaan gewoon lekker hier zo naar die boom, want hier staan ook nog wel wat kisten. Even kijken hoor. Ja, waarom moet ik nou. Oké, ik ga al naar beneden. Auw, dat was niet de bedoeling. Ja, dus jullie moeten even laten weten of de facecam instellingen voor de rest goed zijn. Ik zal het proberen wat lichter te maken, mijn gezicht. En misschien dat ik even iets groter zeg maar erop, want er is heel veel ruimte om me heen. Dat kan best vervelend zijn. Ik weet niet of jullie dat vervelend vinden. En maar laat ik beginnen met het verhaal over waarom ik zo laat thuis was. Want de planning was dat we zouden met we gingen gewoon met de bus daar weg. En het geluid is vrij hard. We gingen met de bus weg. En zouden met de bus in de trein gaan. Dat kan, het is een heel grote trein waar de bus dan in kan. En ik had trouwens wel geen kist te vinden, dat is best irritant. Maar dan zouden we met de bus in de trein gaan en dan zouden we naar Frankrijk rijden met de trein. En dan zou de bus er weer uitgaan en dan zouden we daar verder rijden terug naar huis. Maar het probleem was, we kregen onderweg een klapband met de bus. En toen wilden we die klapband gaan. Toen wilde de buschauffeur, was bezig met klapband vervangen samen met de leraar. Maar er zaten drie bouten die ze niet los kregen. Dus het wiel kon niet vervangen worden. Dat duurde heel lang. En de bandenservice in Engeland was gebeld, maar die kwamen maar niet. Dus na een tijdje waren ik en wat vrienden zo van, nou, kunnen wij het dan niet eens een keer proberen? Dus, nou, de buschauffeur stond een beetje zo van, nou, ga je gang, maar het gaat toch niet lukken. Dus toen hebben we uiteindelijk aardig wat moeite gedaan om te proberen dat ding los te krijgen. En dat is uiteindelijk gelukt. En toen hebben we dus het wiel vervangen. En toen kwamen we dus bij de trein aan. We zouden een trein van 5:30 hebben, maar omdat we te laat waren voor de trein, werden we de trein verplaatst. En dat werd dus de trein van, verdenken, wat was het? 9 uur zouden we de trein hebben. Dus nou, dat was toen al redelijk wat vertraging. En
Ja, de trein zelf deed ook nog heel veel vertraging. Omdat er waren vluchtelingen en die gingen door de tunnel van de trein lopen. Maar ik weet niet of jullie weten hoe zo'n tunnel nog ongeveer is, maar die tunnel is ervoor gemaakt dat die trein er precies doorheen kan. En als je daar dus bij loopt, dan past dat niet helemaal, zeg maar. Je kan die trein gewoon niet ontwijken. En dus al die zijn allemaal vluchtelingen aangereden of zo. Ik weet niet precies hoe het ging. Maar daar was dus heel veel vertraging. En uiteindelijk de bus van 11:30. De trein vanaf 12. En ja, toen kwam ik dus rond een uur of 6 thuis. Nee. Oké. Dat is het domste wat je kunt doen. Midden in een gevecht proberen een golden apple te gaan eten. Want het kost gewoon te veel tijd. Als je een golden apple eet, moet je het doen voordat je gaat vechten. Beter sword. Verder nog iets? Nee, oké. Oké, na dit potje zal ik trouwens even mijn gordijn iets verder openen. Misschien dat scheelt. Ik had hem eigenlijk dicht gedaan omdat het misschien een beetje te licht was. En dat aan de ene kant van mijn gezicht deze kant heel erg licht zou zijn. En de andere juist te donker. Maar dat valt eigenlijk wel mee. Eigenlijk zijn beide kanten gewoon heel donker. Want ik heb aan die kant een raam zitten. En aan die kant zeg maar niet. Dus aan die kant komt veel licht binnen. En daar is die kant van mijn gezicht beter belicht. En ik was een beetje eigenlijk mee bezig om dat goed te krijgen. Maar zoals ik al zei, ik heb die webcam gisteren gekocht. Dus ik heb nog niet alle instellingen helemaal perfect daarvoor. Maar daar ga ik aan werken. Maar ik dacht, laat ik toch even video recorden nu. Althans is de video helemaal zoveel te laat. Hij is al een dag te laat dus. Ik had trouwens gisteren wel een video gerecord. En toen bleek achteraf dat het niet goed was opgeslagen of zo. Of, het was wel goed opgeslagen, maar het was opgeslagen als een bepaald bestandtype. En het was volgens mij als iets van een JPF of zoiets. Ik zou het echt niet meer weten. Zoiets was het. Echt een heel vaag videoformaat wat ik niet kon editen. Dus eigenlijk had ik er niet zo heel veel aan. Dus die beelden heb ik al moeten verwijderen. En nu sla ik het als het goed is op als een MP4. En dat kan ik wel gewoon editen. Voor degene van jullie die er verstand van hebben. Spullen. Oké. De deathmatch gaat beginnen. De vorige keer die in deathmatch was er zo iemand die de arena uitrende. Dat was echt heel vervelend. Ik heb die gast al 2 keer geraakt en hij mij nog niet. Dus. Oh, 3 keer zelfs. Oh, en hij wordt ook van de andere kant al beschoten. Oké, die andere gast heb ik ook een keer geraakt nu. 2 keer. Die gast heeft net gevochten, dus waarschijnlijk zal het niet al te veel held hebben. Laten we achterom. Nee, dit gaat. Oh, ik dacht heel veel dat ik gewonnen had, maar helaas, ik had waarschijnlijk wel bijna gewonnen. GG. Ja, ik had weinig gewonnen volgens mij. Laten we een nieuw potje uitzoeken en dan ga ik even het raam openzetten. Dus ik bedoel het gordijn openzetten. Village is wel een leuke map, maar het duurt nog even voordat hij start. Dus ik deel van mijn raam open. Ondertussen blijf ik gewoon recorden, want ik ben te lui om helemaal te gaan editen en moeite te doen. Oké, ben ik nu beter te zien? Niet echt volgens mij. Wacht, ik heb een idee. Ik kan misschien extra licht bijschijnen met de telefoon. Nee, helpt ook niet echt. Het is meer eigenlijk vooral dat ik gewoon verblind word nu. Oké. Ja, jullie zitten maar even. Zullen het er maar even mee moeten doen. Want beter dan dit ga ik het niet krijgen.
Dat is wel jammer dat de facecam zo donker is. Weet je, dat is nog niet precies hoe ik eruit zie. Wauw, ik heb slechte spullen. Nou, ik heb redelijk armor, maar ik heb wel geen wapen. Dat is wel vervelend. Volgens mij zit er hier in dit gebouwtje hier ergens ook nog iets, maar ik kan het niet vinden, dus ik ga gewoon lekker door. Want hier weet ik wel alle kisten te vinden. Dus dat is slimmer om te doen dan. Ik herinner me er echt aan dat ik niet goed zichtbaar ben. En als jullie hem trouwens die kant op zien kijken, als ik zo kijk, zoals nu, dan komt dat omdat ik dan zit kijken naar mezelf, zeg maar, in de preview van de opname. Want ik heb een tweede scherm, daarop heb ik zeg maar een preview, dus hoe het eruit gaat zien eigenlijk voor jullie. En dat is de reden dat ik dan daar naartoe kijk. Oké, ik heb in ieder geval een boog nu. Dus ik heb iets om mezelf mee te verdedigen, maar het is niet echt het allerbeste wapen. Hier binnen zit echt een heleboel kisten en een enchanting table, dus ik ga gewoon lekker hierheen nu. Volgens mij zijn er ook andere players zo te zien. Ja, oké, er zijn andere players. Ik moet doorgaan. Oh yes. Oh yes. Die gast viel dood. En die gast gaat ook doodvallen. Oh, ik had deze nog niet eens aangetrokken. Oké, laat ik. Ik ga denk ik ook even naar beneden toe daar, want er liggen aardig wat spullen. En daarna kom ik hier nog wel terug om te enchanten. Oh, had ik al. Oké. Ja, ik pak die kist eventjes en dan ga ik daar naartoe. Je hebt als. Oh, als je op zo'n rand staat en gaat vechten, dan is het eigenlijk slimmer om naar beneden te gaan dan om te proberen terug te vechten. Omdat je gewoon geen kans hebt. De kans is best wel groot dat je naar beneden geschoten wordt. Of dat je gewoon heel veel geraakt wordt. Waarom raak ik hem niet? Ik heb straks gewoon full diamonds zo ongeveer. Als ik win, maar dat deed ik ook. Spullen die ik niet nodig heb weggooien. Iron helmet, dat is nice. Verder nog spullen. Ik kan misschien wat arrows gebruiken. Ook al heb ik waarschijnlijk al genoeg. Oké, de rest hiervan kan ik niet gebruiken. Dit kan ik wel gebruiken. Geen lapis. Oh, ik heb ook geen lapis bij me. Dat is wel jammer. Misschien ligt er hierboven nog lapis van die gast die ik net killde. Oeps, moet ik wel goed springen natuurlijk. En er zijn ook nog vier players, dus de deathmatch gaat ook alweer bijna beginnen. Ja, oké, hier ligt lapis. Oh, ik had ook geen boog in mijn ding. Oké, ik heb lapis opgepakt. Verder nog spullen. Nee, niks bruikbaars. Oké. Gaan we nu snel enchanten voordat de deathmatch begint, hopelijk. Echt, mensen maken nu echt geen schijn van kans tegen me. Want ik heb zo bijna het beste zwoord dat ik kan krijgen dan. Het beste boog die ik kan krijgen. Het beste armor, eigenlijk. Dus. Tenzij ze hacken of dat ik gewoon heel veel pech heb. En stelkens mis ofzo. Oh, en nu heb ik dus ook het beste zwaard. Oh, ik zie er echt uit als een hacker nu met echt al die OP shit. En snel klikken.
sharpness. Ik hoor iemand heel veel damage nemen. Oeh, er wordt hier gevochten. Oké, ik ga gewoon snel door met de enchanten. Protection. Oh nee, ik heb nog een breaking. Oké, die gast vindt ook wel best dat ik hier zit. Hij heeft ook zoiets van... ik ga liever die spullen uitzoeken dan hem killen. Wat? Die gast heeft echt helemaal niks gewoon. Swinky boy. Ik laat hem... Wat? Hij doet maar een half hartje. Oh nee, hij killde me nog. Nee. Oh, dat was echt best dom. Dat had ik echt moeten winnen. Oh, dat was echt dom. Oké, ik doe nog één laatste potje. Ik heb de timer gestopt. Ik doe nog één laatste potje. En ik ga tussendoor nog heel snel kijken of ik echt niks kan fixen of zo, dat ik beter te zien ben. Dus tot zo. Oké. Wat? Het was net veel beter. En ik start de opname en het wordt ineens weer echt super slecht. Hoe kan dit? Serieus. Oké, ik kan hier echt heel erg irriteren dat ik... Ik heb wel van alles geprobeerd, maar... Het werkt blijkbaar niet echt heel goed. Jammer. Oh, ik had pech met die kist openen. Oké. Okay. Er zaten heel veel goede spullen, maar ik kon geen goede spullen pakken, helaas. Laten we dan deze gast maar killen. Of in ieder geval een poging doen tot. Oh, ik werd gekilled. Nou, ook goed. Ik ga nog één keer proberen te fixen en anders dan geef ik het op. Oké, okay, als het goed is het nu beter. Ik heb nu mijn raam bijna al dicht en het licht van mijn telefoon. Ik ben wel zo ongeveer verblind, dus ik zie niet zo heel veel. Maar ja, je moet er wat voor over hebben. Laatste poging dit. Laatste poging om een wat betere score te halen. Om wel een keer te winnen. Die keer van net was echt dom trouwens. Ik had echt moeten winnen gewoon. Ik had even die gast moeten killen en daar moeten zeggen dat hij half hartje dit deed. Ik had echt niet. Ik had echt gewoon zoiets van haha, ik ga hem lekker uitlachen. Van dat hij heel weinig damage doet en me nooit zal killen. En toen werd ik dus gekilled. Niet zo slim. Oké, volgens mij ben ik nu wel gewoon goed te zien. Ik heb wel hier zo'n hele schaduw. Oké, dat is dom. Ik heb wel zo'n hele schaduw. Waar zal ik te vertellen? Hier zo ergens vanwege mijn microfoon. Mijn microfoon. Trouwens, mijn webcam is van hetzelfde merk als van mijn microfoon ook. Van Stars. Of nee, het is van Trust. Het model van microfoon is Stars. En mijn telefoon trilt. Ik moet die gast killen. Oké, dat was handig dat hij zichzelf insloot. Oké, nu moeten we even die gast gaan killen die daar net naar binnen ging. Waarschijnlijk gaat hij die kist open, dus kan ik hem gewoon makkelijk in zijn rug pakken. Oké, ik doe gewoon net alsof ik met hem wil teamen, zeg maar. Die gast was makkelijk te killen. Meer woorden ga ik er niet aan vuil maken. Zoals mensen dat altijd zo mooi zeggen. Was deze kist eigenlijk geloot? Waarschijnlijk wel. Oh, niet eens. Ik ben echt wel de derde die kist checkt volgens mij, maar alsnog is die niet leeg.
En deze kist zit er ook nog. Zit hier best wel kisten in dit gebied trouwens. Oké, ik had een boog. Heb ik al arrows? Nee, nog niet. Verder nog spullen? Nou, nah, niks bijzonders. Oeh, nice iron boots. En ik heb dit ding, maar ik ga hem toch niet gebruiken. Alhoewel, ik neem wel in mijn inventory. Fire Spectre kan eigenlijk altijd wel handig zijn. Hoewel je vaak meer damage doet met gewoon my sword. Wow, nu al een deathmatch? Dat is snel gegaan. Volgens mij heeft die I Really YouTube of IT. Heeft volgens mij heel veel kills gemaakt. Dus waarschijnlijk zal hij echt wel heel goede spullen hebben. Oh, hier is die. Of is dit die andere? Oké, ik moet en zal die gast killen voor de deathmatch. Ik ga deze deathmatch zo hard verliezen. Tenzij ik hem eerst kill, want dan heb ik weer full health. Ja, die I Really YouTube heeft goede spullen. Oh, ik killed hem, nice. Ik heb weer full health. Yes! We hebben overwonnen. De eerste officiële win in de Survival Games serie trouwens. Nou, dat was dan deze video. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet een like achter te laten. Ik vind het echt leuk dat ik nu zo met mijn duim kan doen. Like. Ja, de facecam zullen jullie wel vaker terugzien, want heb ik. Ja, dat is nieuw voor de 100ste video. Geef ook een like voor die 100ste video, want. Ja, 100 video's. Ik steek er best veel moeite in. En het is leuk als ik daarvoor een like terugkrijg. En vergeet ook niet te abonneren als je het nog niet gedaan hebt. Want dan zie je automatisch als ik nieuwe video's upload. En laat ik een reactie achter met. Of krijg ik uitzien zoals jullie verwacht hadden, of zie ik echt totaal anders uit. Of. Laat me even weten. En. Misschien nog een suggestie voor een nieuwe serie. Want Polybridge is volgens mij ook alweer bijna uitgespeeld. Dus. Ja, dan. Zie ik jullie in de volgende video. Doei. Dan kan ik ook zo zwaaien. Doei.